Eline is net vertrokken voor haar examen naar Breda. Theorie-examen voor de scooter. En? Gezocht. Wij zijn in de lunchroom. Eline heeft een broodje op. Ik bijna. We hebben een nieuwe dochter. Ik kom even overvallen hier. Leuk dat jullie kijken naar deze vlog van vandaag. En wij zijn gaan naar school. Eline is net vertrokken voor haar examen naar Breda. Theorie-examen voor de scooter. Het is heel spannend. Ja, opa reed met haar mee. Zodat ik jullie naar school kon brengen. En papa is in Halsteren aan het werk. Dus die komt ook niet mee. Normaal komt altijd een vriendin van ons om ons ophalen voor het... Lieve? Ja, Lieve van ons gaan altijd ophalen voor het fietsen. En dan... En nu dachten we, misschien is dat Lieve wel, maar we gingen met de auto en toen zei ze, en toen zei Floor zo van, het is een man. Ja. Toen was het opa. Het was opa die voor de deur stond, hè? Jullie mogen mee, omdat mama toch rijdt nou met Junior, met de auto. En Guusje gaat vandaag haar dag vloggen, dus daarom heeft ze de andere camera bij. Ik ben benieuwd wat je ervan gaat maken vandaag. Daar mag ik een toppetje. Wat mag je? Bij jou een beugel. Ja, dat mag. En nou gaan we even in de auto. Het is druk onderweg. Op de weg. Het is nog een beetje koud, grijs, nat. Dus wij gaan lekker in de auto. Daar gaat Nout. Out on out! Hallo! We hadden natuurlijk verteld dat Eline vanmorgen theorie-examen had. En? Geslaagd. Joehoe! Dus ik heb al contact gehad met de rijschool. Die gaan jouw praktijkexamen vanavond of morgen inplannen. Dus ik ben benieuwd. En dan even jouw lessen nog inplannen. En dan, nou moet je kort voor twee naar school. Ja. Zullen we even koffie gaan drinken dan? Ik heb net ook al koffie. Oh, broodje eten. Nee? Dat is goed. Junior, neem je Junior ook mee. Oké. Okay. Ja. Junior ging even plassen. En dan... Ik had straks bij de bakkerij ook twee broodjes gehaald. Gewoon twee normale. En nog van die... Wat was dat al zo gestaan? Rosbief. Oh, rosbief. Ik dacht dat het benen aan meten, maar nee, dat was iets anders. Rosbief. En mozzarella, dus daar wou ik broodje mee maken. Maar dat doe ik dan morgen wel. Ja, zeg het maar. Ik heb werk genoeg. Hier is jouw jas. Hier is jouw jas. Oh ja. Ik heb werk genoeg, dus ik kan gewoon door. Maar jij zei dat je heel graag even naar de lunchroom wilde. Dus... Ja, ik heb net al een koffie op, maar dan neem ik nu al gewoon een glas water. Ja, dan, dan ga ik straks ook wel verder met werken. Ik heb echt heel veel te doen. Maar ja, dit vind ik ook leuk. En dat is ook belangrijk. Huh? Wij zijn in de lunchroom. Eline heeft een broodje op. Ik bijna. Ik ben heel vergeten te filmen. We zijn een nieuwe kaartje aan het uitproberen. Die zit hier achter. Eline heeft net nog koffie van de maand gemaakt, een nieuwe. Dat kijk ik ook wel kunnen nemen. Ja. Testen. Neem je nu nog? Ja, dit is al veel te veel. Moet je morgen maar nemen of zo. Dit zijn nieuwe broodjes. Ja, liefje. Wat is er? Ik versta jou niet, kom maar even, lieverd. Het Ik weet wat je zegt. Wij, ja, wij gaan zo weer, want jij moet naar school. Ik ben ondertussen bezig met bubble tea dingen weer verder te regelen. Dan ga ik naar kantoor, papa zal ook zo thuis zijn. Boodschapjes doen voor vanavond. Kom je ook lekker eten, Junior? Junior heeft een tosti genomen. Een eierkoek. Een eierkoek. We hebben een nieuwe dochter. Vandaag. Oh? Hebben jullie het al gezien? Ze vroeg al wel aan mij van, wat vind je van mijn haar? Maar... Had je het nog niet gezien? Ik zie geen verschil. Het is veel donkerder. Dat zie je echt wel. Plaats van... Merel! Ik dacht dat hij Eline was. Ik zei, dan gaan jullie nog meer op elkaar lijken. Wij lijken niet op elkaar! Nee, dat is niet wel. En jij had nog een briefje van de juffrouw wilde langskomen met de klas. Ja.
Ja, nou dat is... Dan krijg ik een extra hoog punt. Krijg jij een extra hoog punt. Ze dus allemaal wordt allemaal goed geregeld. Ik kijk hoe mijn stuur gaat draaien. Ja, dat is flats. Je zit niet verkeerd op. Oh, dat is jouw verlanglijstje. Nintendo spelletjes, oorbellen, kaartjes voor foto's, ja. En fidget toys. En ze moet ook, jongens, ze moet bedenken waar ze wil gaan eten. Wat had je ook alweer bedacht? Tata. Oh ja. Maar dan moet je even vragen, want dat is Valentijn, dus het is misschien niet heel handig. Ze wilde eigenlijk Osaka, maar ja, dan gaan we al met opa en oma eten. Nee, zaterdag, volgende week zaterdag, omdat oma jarig is. Wil jij dat aan de halen? Ik heb gevraagd aan oma wat ze wou. En dat is een cadeautje van ons allemaal. En dat is een foto van ons allemaal in het goud. Ja. Want dat wij die voor, want dat wij ze voor in de kast. Ja, dat klopt. Mag ik zo mee? Je doet nog een jas aan, of niet? Ja. Oké, okay. Ja, dat mag. Mag jij hem even vasthouden? Oh. Doe ik mijn jas even. En dan ga ik even filmen hoe je dat... Sophie, haar jas aan doet. Wat gaan we doen? Papa! Ik word even overvallen hier. Papa, zullen we allemaal aandacht even van papa doen? Ja. Papa is net thuis. Ik zie hier iets nieuws. De koffie van de maand. Ja, die heb jij verzonnen. Twee koffies van de maand, ja. Hebben deze maand twee koffies? Mama, ja, mama had het idee van de roze rode... Ik wilde graag een roze latte. Eline heeft het uitgezocht. Je heeft roze latte gemaakt met aardbeiensiroop en hartjes, omdat het ook Valentijn is. Oh. Ja, er zit aardbeiensiroop in, maar er staat alleen aardbeiensaus. Maar... Ja. En heb jij een TikTok van gemaakt? Ja, maar hij staat er nog niet op. Maar... Oh, moet ik me goed horen? En ik heb zin in Valentijn. Ja, even stil hoor. Wat is er op Valentijn dan? Mijn verjaardag. Oh, oké. Ik zie je altijd proberen, Mary Pins, met vriendjes om elkaar heen. Je hebt een veel te kleine dan met een diamanten chain. Leuk hoor. Ja? En jij had ook nog een TikTok? Ja, laat maar. Oh. Ik dacht, dus voor Valentijn dacht ik aan roze. Hè. Toen kwamen we daarop. Dus ik ging op zoek naar bietenpoeder, maar het is bietensap geworden. Ja. Dat is gewoon goed. Dat is goed. Daar is dat mee gemaakt. We hebben ook bietenkleurstof hè, in de bakkerij. Oh, maar dit is denk ik wel goed. Die bietenkleurstof kan je pakken. Nou, maar dit. Ja, is ook goed. Kijk, dit was die andere. Deze had ik vandaag geplaatst. Geeft een smaakje? Ja, het smaakt wel echt lekker. Ja, bietjes. Oh, ik denk dat ik daar eens een keer koffie ga doen. Ja, hè? Zullen we daar eens een keer koffie gaan drinken, Sophie? Dat hebben wij vandaag al gedaan. Oh. Ja. Nee, ja, ik niet. Nee, ik heb heel dag gehad. Ik heb weer deze zorgen gemaakt. Vorige keer had ik ook deenschrokken gemaakt, vorige week. En toen was ik zondag en deenschrokken blijft lang goed. En toen ik had er van iedereen die er was, mocht er eentje meenemen. Dus ik had er 20 gebakken en er waren er 6 weg, dus waren er nog 14. En zondag lagen er nog 12. Die heb ik dus mee naar Oude Bos genomen. En daar legde ik het weg en in 5 minuten waren er nog maar 10. Dus ja, dat trucje wat de winkel daar met Oude Bos deed. Ik weet niet wat mijn liever aan het doen is. Dat trucje wat die winkeldame in Oude Bos deed, dat hebben we in Halster vandaag ook gedaan. En we waren er gewoon na een uur dat het trucje zeg maar gebruikt werd door de winkeldame, hadden we er gelijk al 5 verkocht. Dus morgen mogen ze ze weer maken, want ik heb er 10 Oude Bos meegenomen, want dan willen ze heel graag naar deze schrokken. Vind jij het lekker? Nee, vind jij het lekker? Ja. Je moet wel voor roggebrood houden, maar wat was het dus? Wat was het trucje? Wij vroegen aan de klanten die binnenkwamen dan, waar verdacht dat je, die vindt het misschien wel leuk om zo'n roggebrood mee te nemen. Zei, hou je van roggebrood? Dat zei, ja, zei, we hebben nu iets nieuws. We hebben nu Deens roggebrood. Ja. Ja, en toen lukte dat. Zo moet je dat doen. En wij gaan naar welke plaats, Sophie? Best. Naar Best. Wij gaan naar Best. Want wij hebben een hele koude McDonald's. Oh, ik heb liever warm. De mooiste McDonald's van Nederland. Oh, daar gaan we niet naartoe. Nee, we gaan bij de golfclub gaan we daar eten met die mensen van Roots. We stonden al heel lang bij de golfclub. Die gaan daar altijd eten. Die houden van uit eten ook, net als wij. En die zeiden, nou, gaan we een keer samen uit eten. Dus wij gaan... Oh. Wij gaan samen uit eten. Nou, let's go.
Ja, dat is van de meer dan 15 roetsticks die wij hebben. De eerste waren... Ja, maar die hebben dus een service dat je dan een vervangende stick krijgt. Oh. Als ze hem kunnen maken, dan zit er bij. En dat is de stick van? Stam. Maar hij zei, dan mag je niet meer hokken als dat kapot is. Want dan blijft hij in dat gras heel de hele tijd. Oké. Ja, zit een scheurtje in, hè? Ja, en dan kan natuurlijk ook nog een stuk losschieten. Dus ze zei, breng hem maar mee, dan zorgen wij voor een vervangende stick. Nou, ja, dan gaan wij naar Best. Dat is Best. Best zin in. Best ver. Is best ver. Best. Het was een heel leuk etentje wat we gehad hebben. We hebben heel veel gelachen. We hebben lekker gegeten, het was gezellig. Dus dat gaan we nog een keertje doen, maar dan hier in de buurt. Ja, want ik wil het lekker. Nee, dan gaan we lekker met de oudste. Allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog van vandaag. Morgen om 4 uur zijn we weer. En we hopen dat je abonneert. En woensdagmiddag hebben we altijd wat lekkers. Lieve en ik hebben net cakejes gebakken. Ja, dat is echt gewoon heel goed dit. Dat is echt heel erg goede kwaliteit. We eten vanavond pizza's.